Het was een historische gebeurtenis, die pas zaterdag in 1979. In Remun vond de eerste roze zaterdag plaats. Remun was destijds het bolwerk van bisschop Gijzen. De demonstratie op de dag voor Pasen vormde het thema van de expositie Gijzen Flikker op. Die werden vrijdag geopend in de EC Cultuurfabriek. Bij de opening waren diverse mensen aanwezig die destijds in 1979 hebben metgelopen. Het thema is heel actueel. Hè. Voor Remond heel in het bijzonder omdat het natuurlijk in dit hier is ontstangen, hè, de roze zaterdag. En ja goed, ja, nou, wie gezegd, de actualiteit van het thema geeft dat nog eens een keer een extra lading. En ik heb ook al gehoord, sommigen jullie zeggen van ja, kijk, het hoort toch ook echt in Remund. En dat is er nu al. Die mensen die destijds metgelopen hebben, zouden die ooit kunnen realiseren dat ze nog eens hier in een expositie terecht zouden komen? Dat denk ik niet. Toen ze er gelopen hebben in die tijd, ik denk zeker weten van niet. Maar ik denk als ze nog terugkijkt op de historie en het historische feit dat het geworden is, dan deed het alleen maar recht aan het moment dat ze er een expositie van hebben kunnen laten maken. En het feit dat het ook nog naar Amsterdam gaat, in het ILIA, in de Openbare Bibliotheek in Amsterdam, dat geeft ook de importantie van de expositie ook aan. De landelijk bekende en uit Remun afkomstige Petra Stine gaf ook een toespraak. Volgens haar zijn de lessen uit het verleden nog lang niet allemaal geleerd in 2016. Ik blijf me ook verzetten tegen de term homohuwelijk. Want dat lijkt alsof het een afgeleide is van het huwelijk. Ik begrijp eigenlijk niet waarom mensen willen trouwen. Maar goed, als je dat dan toch wil, dan is het gewoon huwelijk voor iedereen. En werd haar pleit sprook van een revolutie. Die uiteindelijk een evolutie in gang heeft gezet binnen de katholieke kerk. Maar los van alle invalshoek was het natuurlijk wel een historische gebeurtenis. En alleen dat al maakt het bezoekje aan de expositie in de EC de moeite waard. Ja, los van of zoiets hups met homo-emancipatie is een stukje geschiedenis natuurlijk altijd metgenomen. Nou ja, dat. Ik vind los verder van het thema, waar ik nogmaals van vind dat het echt belangrijk is dat we er kennis van nemen, is het historische feit en de historische context en alle oude foto's die je kunt zien in de tentoonstelling. Heel interessant om te kijken en ook weer, ja goed, je hebt misschien wel herinneringen op te halen en misschien herkent ze zichzelf wel op een foto, want dat zijn er in ieder geval een hele hoop, dus je kunt zien.